De AIX op 26 mei de boeken in met een slotstand van 531,30. En dat betekent als we naar de realtime dagkaart kijken dat er een kleine zwarte candle geplaatst is met een slotkoers ietsje lager dan dat van gisteren, 1,5 punt eraf. Dat betekent eigenlijk geen wezenlijke verandering in het technische beeld. Nog steeds de up-status valide. Swingteller een tandje hoger naar plus 6. De RSI iets afvlakkend, maar nog ruim boven de 50-lijn en nog lang niet bij de OB-lijn. Kortom, al zigzaggend, een klein procesje van hogere toppen, hogere bodems. Dat is nog valide. En wat ik in het ochtendcommentaar heb gezegd, een enkele zwarte candle tussendoor, dat hoeft in principe nog geen probleem te zijn. Het moet niet te vaak voorkomen. Morgen weer opnieuw een witte candle met swing plus 7 richting 562. Dat is nog steeds de verwachting en het meest waarschijnlijke scenario. Mocht er iets gebeuren waardoor er toch nog opnieuw een zwarte candle bij komt, ja, dan moeten we oppassen voor wat topvorming en een extra aanloopje. Betekent wel dat het speelveld ruim blijft met natuurlijk aan de onderkant 490 tot 492 als steunzone. Daar ligt ook nu de SMA-lijn in het veld en bovenin het veld de eerste rode streep pas op 562. Kortom, ruimte voor beer en stier met de stier nog steeds met de meeste troeven in handen. En we gaan eens kijken of hij de stier dat verder kan uitspelen. Nogmaals, wit candles richting 462, dat is voor ons nog het meest waarschijnlijke. De DAX gaat aardig mee in dit geheel, toont ook een positieve ondertoon, swingteller op plus 7. Vandaag een kleine smet in de vorm van een doodsieachtige candle, dus enige twijfel bij de spelers, dat mag wel gesteld worden. Maar ook hier voldoende ruimte voor wat corrigerende tikken, terug naar 11.000 zou zomaar kunnen. Maar op termijn, binnen de korte termijn uptrend, mogen we toch wel hogere niveaus verwachten en misschien wel helemaal tot ver in de 13.000 zone. Kortom, de boel is aan zet, zowel bij AIX als DAX, dus blijf zoeken naar koopmomenten, maar hou rekening met tussentijds corrigerende berentikjes.